Vandaar wil ik reden van andere leven. Eerstens de leven, dan de aannemen dat ze zijn en de vergeven. In 1. Johannes 4, vers 18, da zegt het, en een lijf is geen angst, sondern de volkommene lijf drijft de angst uit. Dan de angst heeft pijn met straf te doen, aber wer zich angst is niet volkomen in een lijf. Ik heb al veel van lijf gereed. En vandaar wil ik reden van andere aannemen zoals ze zijn. We zijn veel zo gezond, wanneer irgendwer wat deed, wat wie ze denken dat niet reich is, dan willen we doorheen gaan in dem Trag houden. En dat is niet reich, dat is niet biblisch, dat is niet zoals het zal zijn. Deze wereld die heeft zeer veel voordelen. Mensen die leven alle, oder wens meest alle, maar ik wil zeggen alle, onder gewisse voordelen. Entweder die hebben een levende mens verloren, oder irgendwer heeft die weggedaan met wat. Ze kunnen niet vergeven. Er zijn veel zo'n dingen. Onze moralische, wat we van binnen hebben, dat wat we hebben, wat ähnlich is van God, oder dat je viel, dat we wel een leven wiederrekenen, wanneer we dat maar eenmaal niet doen. Dat zelfs, dat geeft ons een voordeel. Want we gaan met andere mensen spazieren, die gaan door een zware tijd en we willen met die reden. Ons punt zal niemals zijn dat we die anderen willen. Ons punt zal immer lief zijn dat we bloos willen een medelijden hebben met die voordeel wat zij veilen. Want we mensen anderen willen, de einzige mensen wat er manchmal veel terug te houden, dat zijn zelfgerechte mensen. Zijn mensen wat geloven dat zij zelfgerecht zijn, wat zich überheben über andere mensen. Die maakt manchmal goed gezegd dat die mal te de waarheid komen. Aber andere mensen, wanneer een mens zich verzündigt heeft, wanneer een mens zich verstoopt heeft, wanneer een mens niet dat ziel getroffen heeft wat hij wil, die mensen die fehlt aan te nemen zoals ze zijn. En in den woorden waar zij de lijf veilen, dat mensen het kracht zo aannemen als ze zijn. Kraken doen wanneer zij ook slechte dingen gedaan hebben, maar dat mensen het daarin toch nog respecten en aannemen zoals ze zijn. In die lijf, dort kan een hart ändern. Dort kan een mens met eenmaal zijn verlangen krijgen. Man, ik wens, ik kon ook zoals die mens. En dat is wat dat deed. Wanneer we mensen zijn, dat zijn dan of de andere kleider dragen als we doen, of die zich anders schamen als we doen, of die längere charter horen, of wat die doen. Maar wenn Menschen dat feilen, dat we die wirklich kracht zo aannemen als ze zijn, en het kracht zo goed zijn, nu als we willen zijn, wanneer zij zo weer als we, dan kan Menschen ändern, dan kan God doen. God is lief, en wanneer lief God doen komt, dan ändern Menschen, dan gaan die verlangen te ändern, en dan kunnen die ändern, dan kunnen die nog tijd nog zo als God het leiden dat ändern. En dat is waarom dat wichtig is, dat we mensen ganz kracht zo aannemen als ze zijn. Dat we daar niet naar een mens gaan en willen dem anderen. Wanneer ik naar een mens ga doorop dat ik wel nu ha dat die anderen zal, dat is schijnbaar van God. Ze schafft God niet. God dat leiden, niet schuiven. God dat niet zeggen, nu moet ze anderen. Beter zijn mensen wat wirklich zo zelfgerecht zijn en geloven, zij zijn beter als andere mensen. Doordat Jezus manchmal sagen, het moet goed zijn wer zij wären, wat dat deed wat zij deden. Aber mensen wat daar, wanneer een Hürner aankomt, oder een mens wat met een dievel bezeten wird, oder een blinger mens rechnen aan nog halb, of zo wat. Gott deed niemals te zien stijten. Jezus deed niemals te zien stijten. Die nam hem immer zo aan als hij wird en helpt hem
wo die ein Verlangen hat, Haupt zu kriegen. Und dann das nächste Ding war das, wenn wir Menschen so annehmen, als die sind, dann ist uns das nicht schwer, die zu vergeben, wenn die man einmal ans dumm sein oder sowas. Dann ist uns das nicht schwer, die bloß plötzlich zu vergeben. Wenn wir auch Fehler gemerkt, wie weiten wir sich das fällt, wie weiten die Weide, was einer von beiden hat, die Angst, was einer von beiden hat. Und 1. Johannes 4, Vers 18, da sagt das, in der Leib ist keine Angst, sondern die vollkommene Leib trifft die Angst rüt. Dann die Angst hat Pein mit Strafe zu tun. Aber wer sich ängst, ist nicht vollkommen in der Leib. Und wenn wir darauf gehen, dass wir wollen Menschen ändern, dann hat das mit Strafe zu tun. Du ist nicht eine vollkommene Leib dann. Und dann ängsten Menschen sich. Wenn ein Mensch sich erst ängst, dann kann er nicht mehr nicht daran denken, dann kann er nicht ändern, dass sie wollen. Aber wenn wir mit einer vollkommenen Leib, wenn wir sagen, dass ein Bruder oder wer hat sich verstorben, und wir gehen da mit einer vollkommenen Leib haben, nicht um den Rechten, aber bloß dem Mitleiden haben, wenn dem der dort war. Wenn ein Mensch arg der war innerlich, der fällt sich aus der Dolie direkt. Und wir als Mennoniten, wir haben das so, dass wir gleichen die, was verwandt sind, bloß dort zu scheiden. Das ist viel leichter. Die bloß noch ganz dort chillen mit der am Kopf oben rumhummern und dann sind die dort. Dann der das nicht mehr. Dann versenden die sich nicht mehr, aber die können auch nicht mehr gute Worken tun. Weil wir Menschen annehmen, so sie sind, und niemals dahin gehen, um die Proben zu ändern. Niemals dahin gehen, um die Proben zu halten. Wenn ein Mensch sich versündigt hat, dann ist er verwundet, dann ist er krank. Dem fehlt dann nicht noch mit dem Hummer am Kopf rumzutielen. Dem fehlt dann, dass wir am Halten, am Leben, am Mithalten, mit wirklich am Gut sein, dass er das feilen kann, dass er nicht übt. Wo er ist, wir sind am danach gut, Und vielmal, als der Pastor die Hand fahren und mitledig sein, und bloß den Werk in ihr Leben haben, nicht wohl von reden von den Troubles. Wenn als wir davon reden, dann fallen die sich kurz auf den Kopf gehauen. Weil wir die wahre Leib Gottes widerregen. Weil wir die Leib widerregen, dass Menschen das sein können, dass wir sind Gottes Kinder. Wir sind ein Port von Gott. Wir sind ein Aufstand von Gott. Wir sind wirklich selbst eine Leib, so es Gott ist. Wenn jemand das mitgehalten hat, oder jeder, was gerechnet hat, dann checkt dem Video wieder. Laut andere Menschen das auch hören.